Dan gaan we verder met het Oranje Comité in Kolm. In Kolm is het Oranje Comité al jaren een bekende naam. Het comité zorgt voor verschillende activiteiten in het dorp, als bingojoen, Koningsdag en andere momenten dat mensen bijeen komen voor gezelligheid en verbinding. Maar achter de schermen werd het heel tijd dreger om genoeg vrijwilligers te vinden. Maar een lietse enthousiaste groep mensen slacht het nog wel om alles draaiend te horen, maar voor de toekomst is er wel versterking nodig. Wat komt er al bij Sjen om zulke activiteiten te organiseren en waarom is help zo wichtig worden? Daar ga ik nog mee importeren met Jannie de Vries en Annemieke Fleurij van het Oranje Comité in Kolm. Welkom. Ja, dankjewel. Wat leuk dat je met me tijd maken gaan om hier langs te komen. Yes. Ik zie het vanmorgen op de website te zien en toen zeg ik dat je hem lessen in een lidscomité afscheid naam van 2 bestuursleden. Dat betekent dat nou het hele comité hier ook aanwezig is, toch? Dat klopt. Ja, je bent aan mij zien beiden, had ik het goed begrepen. Ja, we zijn mij z'n tweeën oebelen van de jou. Ja, maar aan de andere kant zeg ik ook op de website dat het Oranje Comité al sinds 1918 bestond. Ja. Toch? Dus ja. je bent er al langer dan 100 jaar. Ja. Je bent al naar mij zien beiden oer. Hoe is dat gaan? Daar ben ik heel benieuwd naar. Dus ik ben heel benieuwd naar het verhaal. Jannie, als het goed is, dat bent de voorzitter. Ja, klopt. Hoe lang bent je al belutsen bij het Oranje Comité? Nou, volgens mij is dit mijn trede hier aan Amerika, of net? Ja, klopt, dus ik ben er eigenlijk ook nog maar correct. Ja. En het liep me gewoon, het Oranje Comité verbindt het dorp gewoon heel erg. En ze organiseren gewoon iets moois en het is gratis. Ja. Voor de hele omgeving. En dat vond ik heel belangrijk. En er zitten 4 in. En er zijn 2 van, we gaan u verdiensten verdienen. Ja. En nou beloven oer. En dat binnen wij dus. En om even een stap even om te nemen. Waarom ben je ooit bij het Oranje Comité gaan? Nou, weet je, Annemiek die zit er alleen in de zaal van, weet je, het vergries het wat in het bestuur. En de meesten wilden wel uit, maar we kinderen eigenlijk niet uit. Ja. Dus toen ziet er ook, Jetty ziet er nog in van het Oranje Comité. En die had het hier en die, maar die kon er gewoon niet uit. Nee. Dus toen zei ik van, ik vind het wichtig om iets te betekenen voor Kolm en omjouwing. Ja. En het doet gewoon hele goede activiteiten. En daar wil ik wel graag mijn steentje om bijdragen. Wat leuk. En Annemieke, ik doe dat in het Nederlands. Jij zit er dus al een aantal jaren langer in. Ja, ik denk nou jaren 5, 6. 5, 6. En wat voor activiteiten organiseren jullie op dit moment in Kolm? Nu op het moment doen we de Koningsdag zelf. Dus we beginnen met de Obade en dan van Mekkema en dan de spelletjesmiddag. Maar er is ondertussen de bingo bijgekomen rond Valentijn. En we hebben de kerstmarkt hebben we meegedaan. En 1 keer in de 3 jaar doen we de versierde wagens. En dat is nu in 2028 gaan we die weer organiseren. En dat gaan jullie dus op dit moment allemaal met z'n tweeën doen? Op dit moment wel, ja. Nou, zal ik het, maar ik wil dat net bij z'n tweeën. Maar nou is dat net het grootste gedeelte. Maar ja, het moet wel er ook in. En we hebben gewoon versterking nodig. Ja, en hoe want ik zeg een hele leuke poster. Volgens mij is die er op Oranje Comité stopt. Liever niet. Ja. Hoe zit je zoektocht er nou uit naar je vrijwilligers? Ben je hem heel volle... je zit je nou natuurlijk, maar ik op de poster is dus maken. Maar hoe wil je mensen aanloeken? Hoe denk je mensen te bereiken? Ik het zo vrees je. Nou, ten eerste ben we natuurlijk op socials aardig druk dwaande. We gaan posters dienen en we benaderen mensen persoonlijk. En echt uit Kolm? Of heb je het om jou? Ja, Kolm. Ja, te Kolm. En is het lastig ook om bijvoorbeeld jongere mensen aan te trekken? Of valt dat... Nou ja, dat blijkt wel. Maar hoe bereik je ze goed, zeg maar? Is de campagne die jullie op dit moment doen voldoende al? Of... Blijkbaar nog niet. Nee, per se. Want anders dan hadden we gehoopt dat er meer zouden komen. Ja, dus, maar jullie zijn al een tijdje bezig met de campagne. We zijn echt al een tijdje bezig, inderdaad. Eigenlijk zijn we na Koningsdag zijn we begonnen. Ja, het is gewoon heel moeilijk om mensen gewoon niet te bieden. Want men denkt gewoon dat het een hele prutte budget. Terwijl wij zeggen, weet je, wij zijn op blij dat er bijvoorbeeld man binnen die dingen sjouwen willen. Ja. Dan hoef je misschien maar 2 uur op een Koningsdag mee bezig te wezen. Het hoeft net, als die in het bestuur komt, zo leuk wees dat we er nog 1 of 2 bij krijgen. Het bestuur doet net de grut. Maar we hebben ook mensen nodig om stoelkleer te zetten, om spul op te heljen. Ja. En ja, weet je, daar hoe je net een hele dag voor aanwezig te wonen. Hoe je net 6 keer in het hier een per oren bij je te kleppen. Nee, want dat soort de associatie wijzen kinderen die mensen gaan, die denken, dan moet ik mijn oren, maar ik zit met hier nog iets vast en ik zit meerdere per keer per jaar met de vergaderingen en daar ga ik helemaal net vol zin in. Jim zei ze, dat hoeft helemaal net. Nee. Wij zijn bestuur, maar ik kom gewoon los en help u met de praktische zaken. Juist, want daar hebben ze organiseren kunnen we wel. Dat is net moet lukken. Dat is net het moeilijkste. Maar ja, weet je, voor de bingo, dan moet je prijsjes op hel. Ja, als ik mijn 15 bedrijven aan had, dat ik
kost gewoon een heel prut. Ja. Ik werk je fulltime. Ik doe het direct al eerst bij. Maar ja, dan hoop je echt mensen die wat ondersteunen kunnen. En mensen denken altijd bij vrijwilligers, ja, dat kost me gewoon te volle tijd. En dat hoeft net zo te wijzen. Het kan gewoon ook alleen op die activiteit wijzen die dan nou georganiseerd wordt. Ja, en wat is nou bijvoorbeeld de eerstvolgende activiteit die je moet organiseren? De bingo. Oh, de bingo, ja. Ja, de ik bingo. denk aan de kerstmarkt, maar dat is normaal nog. Ja, dat moeten we nog meteen dat is verkopen, zou ik maar zeggen. ja. Je jezelf profileren binnen het dorp. Ja, dat je daar precies. staat bij de kerstmarkt. Maar de grote is echt de bingo. en want die kerstmarkt is dan ook echt, dat doen jullie ook met z'n tweeën, een hele kerstmarkt opzetten. Nee, zo moet je zien. Nee, wij willen daar gewoon dingen verkopen. Dat we onszelf profileren als Oranje Comité zijn. Precies, niet dat jullie een hele kerst Nee, daar heb je een eigen vereniging voor. Ja. Nee, daar zitten we niet aan. En de bingo is dus, dat is dan rond Valentijn? Ja, we houden rond Valentijn en het doel is eigenlijk gewoon om zo volle mogelijk geld te verzamelen. Ja. Hè, om het Koningsdag die wij in Kolm houden gratis te doen. Want het kost al hier klauw meeltje weg. En natuurlijk, we hebben gewoon een hele grote collecte. Die Kolm altijd heel goed us bedient. Ja. Maar dit is een beetje extra. En die is altijd goed bezocht. En dat is het eerste wat wij weer op agenda hebben. Op agenda. En dat is echt wel mooi, want dan ga je hem nou een jelly lange tijd om mensen te vinden. Juist. Ja. Eigenlijk ben je natuurlijk mijn oproep voor vrijwilligers. Dus ik zou zeggen, door die oproep. Ik kijk jou even aan. Oh, shit, maar jongen. Meesken uit Kolm en omstreken. Want het maakt natuurlijk de boeten. Sjun naar onze website op oranjecomitekolm.nl. En meld die om. Want we gaan elke vrijwilliger, elke oerke, maar je wil gewoon bij ons besteden. En dat hoeft net een hele dag te wezen. En we zijn hartstikke gezellig, dus kom gewoon hartstikke leuk. Hartstikke goed. Heel erg bedankt. Bedankt mij het komende jaar met meesken vinden. En mij de uitvoering van de bingo en Koningsdag volgend jaar. Bedankt voor je komst in de studio. En een fijn weekend. Tegen taken. Hartstikke mooi.